Schrijf alsjeblieft. Dokter. Dat is alles. Zij zou dit komt. Mag ik zeggen, dit al wel. Ik vind het niet zeker dat je alles doen hebt. Ik vind het mooi. Die voilà. Auw! Ja, maar daar is iets gekraakt. Shit. Oh. Leraars weet wanneer het gepraat. Ja, geen gaan maar niet. Kijk maar. Nee, maar je wil het niet altijd doen, hoor. Kijk, camera op een video. Zit het op je camera? Is het een video dan? Nee, het zit foto's. Maar Ik wil die oomlik van as jy jou gesig so trek. Kyk net vir die kamera aan. Maar voor jou meer mooi en voor jou Je moet mooi invrijven. ja, je bent nog terug gekomen, alsjeblieft. Alsjeblieft. Kijk, wij zoals ik pijn, Dan. Wij zoals je pijn, wacht, ik wil een goede foto. Nee, ik heb het gegeven. De horen is lang niet nooit voor. Stop. Hoe meer je wacht, hoe beter. Ze gaan jullie een meteen koppen man. Oh, dat is mijn rubber, dat is mijn camera. Kom naar de Je rukt er vanaf weg, Dan. Ik kan niet foto nemen. Ik hoop dat het te laat. Eerst maar. Ik kan even door. Het was mooi smooth, man. Weet je wat, zoals het voelt, het voelt like als ik mijn rok geskeerd heb en een keer met mijn kop. Ik heb al die vellen afval. Het voelt met vellen af. Ja, dat zit rooi, man. Ik ben erg, het voelt mij rauw. Hoe is het niet? Ik denk niet op die kanten, want dan gaan we het van mij ja! Wat een cool, nee, dit is een zekerheid aan jullie. Dat gaat niet spelen worden. Terwijl ik het aanzet, niet moe. Oké. Voel je, ze wordt te warm. Ja. Kijk. Oké. Dit lijkt echt een stuk, het voelt zo warm kerstmis. Oh, het is niet best voor het is. Iets is recht. Zet op. Maar het is toch te warm. Bernie, baby. Als je kost plak 3, dan plak ze al 3 gelijk. Fucking mal, je hebt gezegd.
Dan is het voorbij. Eén shot en dan is het voorbij. Nee, soos aan en aan. Dan is er een... Kijk, hoe ga je vel afrek? Nee man, zit een beetje rooi. Voor dit is eigenlijk... Het is wax voor vet. Zo. Ja, goal. Daar videocamera, ik weet het niet. Ik weet het niet, hij gaat alles, hij gaat het punt uitspelen. Zo is het.